Dit is het gezoom van een tattoo-nuller. Rinto maakt een tatoeage op het boppenbeen van Kim. Ik ben een deertschap onder het meisje met blommen eromheen. Dat klinkt aan de ene kant heel eng en aan de andere kant heel lief. Ja, dat is de combinatie zeg maar, die het leuk maakt. De betekenis is dat het leven een keer ophoudt, dus hel je eruit wat erin zit. Pluk de dag. Geluk de dag. YOLO. De tekening is eerst met alwaskbare stift op een hoed zetten. Rinto tekent nou met permanente inkt de lijntjes. De inkt komt onder de hoed. Maak eens een liets wondje. Die inkt gaat in vel, maar het groeit weer dicht. Die hoed omsluit het en die houdt die verven vast. Barry krijgt een mandala-blom op een jermtakken. Bas is de blom aan het inkleurjen. Een tatoeage zetten neemt echt tijd en wordt vaak in stikjes makken. Door mast ervoor meerdere keren naar een tattoo-shop. Het is beter voor die hoed en voor die cels om net alles in één keer te doen. Want een tattoo zetten litten docht zeer. Ja, dat echt wel zeer. Hij is nu bezig met lijntjes. Dat viel eigenlijk als een soort van snijden er doorheen. Hè? Is het erger dan de tandarts? Nou, de tandarts krijgt vaak verdoving, dus dan is dit wel erger, ja. Ik durf niet exact te zeggen waarom, maar meestal scharnierpunten, zeg maar. Dat zijn wel pijnlijke plekken. En een scharnierpunt is... Is een elleboog of een pols of ligt bij de oksel. Voor je gevoel is het bijna alsof ze op je bot aan het tatoeëren zijn. Au, au, au. Ja, zijn jermtakken zetten docht echt zeer. Au, au. Maar wat mooi wezen wil, Moet pijn lijden, ja. Nu dus, ja. Ja, is hij nu gemeen bezig? Ja, er zitten wel een paar gemene plekjes, ja. Verneemst het wel, absoluut. Maar dat is ook een beetje de charme ervan. En dan zocht ik bij orenmeesten die tatoeage op een brotte had, dan wist ik dat die pine ik gewoon had. Dus het maakt het een tattoo ik stoer. Ja, vind ik wel. Ja. I've seen the spike up and down my arm. Sailors' graves, tattooed snakes and broken heart. tatoeages binnen vanzelf stoer, maar echt populair. Heel diep meer mensen hebben een tattoo. En vaak meer als één. Rinto, Bas, Barry en Kim hebben alle jaar echt meerdere tattoos. Ik heb een klokje met mijn man en mijn trouwdatum erin. Ik heb een libelle van mijn mem. Een skedel op mijn jerm. Een ananas die ik samen met mijn broer gezet litten. Ja, het is wel verslavend. Ja, ik zeg meestal als je er eentje neemt, dan komen er meerdere. Een tatoeage is voor altijd. En daarom tatoeëer je Rinto en Bas geen meisken onder de 18 jaar. Als je 18 bent, is die lief en hoed kleer met groeien. En hast goed nadenken kunnen hoe was het vast. Ja, daar kan volwassenen er ook spijt van krijgen. Die kennen dat ook in een opwelling doen dat ze denken hebben. Maar de kans is minder. En als meisken spijt krijgen, dan had Rinto altijd nog een zeg. Hey doe, vies filmpjes extra mooi. Vergeet dan net te abonneren op ons kanaal.